Goedenavond mensen, vanavond hadden we weer voor het eerst sinds 2 jaar, omdat het niet mogelijk was met corona, weer onze Krone demoavond. Hier in Evertsoord in het zuiden. Al onze machines hebben we laten zien, van maaiers, schudders, harken tot en met roodpaaipersen, hakselaars, noem maar op. Allemaal de nieuwste spullen. Een paar unieke dingen zijn natuurlijk de nieuwe optiturntand, de gebogen tand op onze schudders. En natuurlijk onze nieuwe kleine serie hakselaars, waarbij daar de gewasstroom na de kooi niet meer smaller wordt, hebben we laten zien. Alles in de praktijk. Er stond gras. De boer had gelukkig, boer Engelen, had 1 keer kunnen beregenen. Niet meer, omdat hij daarna de beregening voor de mais nodig had. Maar er stond gelukkig toch gras. Het was loeiheet. Gelukkig kwam er veel volk. Hebben we een leuk verhaal verteld, ook over de problemen van de boeren in de stikstofcrisis. Om ze toch weer een hart onder de riem te steken. Want natuurlijk zijn wij als Krone ook afhankelijk van onze boeren. En als het slecht gaat met hun, gaat het met ons ook slecht. De volgende demo, die is in Wallonië. Volgende week dinsdag in België, daar ben ik ook. Maar dichterbij huis is, of volgende week donderdag, in Elenahuizen is onze graslanddemo in Friesland. Daar staat gelukkig iets meer gras, dat het daar wat meer geregend heeft. Als u zin hebt om te komen kijken, ook daar laten we weer alle nieuwste spullen zien. In de praktijk, ook onder moeilijke droge omstandigheden, dat hij dan ook maait. En onze maaiers dan ook hun werk doen. Als je wilt komen kijken, bent van harte welkom. Tot dan. Zet hem maar even in de grond in de stad. Maak hem straks eraf. Dat doet hij dan. De eerste stond is een enkele hark. Een 4,60 meter. Ja? Ik kan denken dat ik was bij een groep van Lili stond. Is dat Limburgs? Hij ziet er wel geen lissen.